Welkom bij het Gulpener Journaal. We beginnen vandaag met de Twitter-actie van de Gulpener en de Bisschopsmolen, waarbij alle Twittervrienden van de Gulpener en de Bisschopsmolen werden uitgenodigd voor een bierproeverij en een workshop pepernotenbakken. Ja, dit is live pepernotenbakken. Het is de dag voor Sinterklaas, dus dat betekent dat de kinderen eigenlijk aangezet moeten worden om wat meer pepernoten te bakken. Bakpiet heeft ons gevraagd om dat aan de kinderen te leren. Helaas hebben we in de middag meer ouders die zich hadden opgegeven, omdat er een combinatie plaatsvindt tussen workshop pepernoten bakken en de proeverij van een winterfreund biertje van de Gulpener. Pepernoten, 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 pepernoten. Suiker. Pepernoten, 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 pepernoten. Pepernoten, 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 pepernoten. En terwijl de pepernoten in de oven zitten, werden de gasten getrakteerd op een proeverij van de heerlijke winterfreund. Het was een leuke dag en een geslaagde actie en de Gulpener en de Bisschopsmolen geven aan dat ze dit zeker nog een keer zullen herhalen, dus houd Twitter in de gaten. Het einde van het jaar komt in zicht en daarmee ook de verkiezing meest innovatieve ondernemer van 2010 door de VVV Zuid-Limburg. André Kuppen geeft uitleg. Voor de meest innovatieve ondernemer in het kader van recreatie door de VVV Zuid-Limburg. Nou, je komt eigenlijk aan 's middags bij Hotel Gulpen, je gaat daar inchecken. Je krijgt daar ook een lunch aangeboden. Aansluitend kom je naar het Gulpen Bierhuis, hebben we een presentatie 11 jaar duurzaamheid Gulpen. Aansluitend onze nieuwe mooie prijsfilm en daarna de rondleiding. Dan komen we in het bierhuis terug en dan gaan we nog een glas bier proeven en dan leggen we ook nog wat uit over bier. Daarna gaan de mensen op de fiets en gaan eigenlijk langs allemaal Gulpen gerelateerde producten, onder andere langs de Hoptuinen in Rijmersdorp. Aansluitend gaan ze weer naar het hotel terug. Daar hebben ze een diner op basis van bier eigenlijk zeg maar gemaakt. Een lekkere overnachting en 's morgens hebben ze een lunch bij de Bisschopsmolen Maastricht en dan gaan ze nog flyback. Ja, omdat het echt puur Limburgs is. Nogmaals, het is niet gefaked. We hebben echt heel bewust gekeken, ook met bedrijven die iets hebben met duurzaamheid. Hotel Gulpen ook. De meubels die er helemaal in staan. Ja, dit is allemaal van gerecycled teakhout gemaakt. Dus eigenlijk ieder bedrijf heeft zo wel zijn verhaal. En dat is ook met Rocca Gulpen bijvoorbeeld. We hebben vrij recent geïnvesteerd op een heel duurzaam douchesysteem. Ze hebben een hele scan gemaakt van hun bedrijf. En ik denk dat wij als Gulpen Bierbrouwerij in dat kader heel mooi in passen. Vindt u ook dat dit duurzame samenwerkingsinitiatief de Innovatieprijs 2010 van de VVV Zuid-Limburg moet winnen? Stem dan op www.vvvzuidlimburg.nl op Puur Limburgs. Daarmee zijn we aan het einde van het Gulpener Journaal. Bedankt voor het kijken en tot over 2 weken.